Oeps. Het is glad ook nog vanavond. Gek, hè? Ik sta op ijs. Het blijft sowieso een hele zware dobber. De hele week moet je trainen en dan beland je dus uiteindelijk alsnog in die skatehof. Het is alles of niets, want de komende minuten zijn doorslaggevend. Met haar partner Nick is hier Vivian Reis. Vivian, we houden het heel kort. Ja. Ging je nu beter als de keer hiervoor? Nee. Want waarom niet? Ja, de eerste keer ging echt voor mijn gevoel supergoed. Maar het is ook een beetje zenuwen, denk ik. Het is ineens dat rot gevoel dat je zo'n skate opstaat. Ja, het is niet echt een lekker gevoel. Maar ja, ik vind het wel leuk om deze keer nog een keer te hebben mogen doen. Oké, nou we wachten het gewoon af. Ja. Er kan nog van alles gebeuren. We gaan naar jou, Nens.